tjustere hoekjes worden nou meer verjochten. De perrontegels en de oorkapings binnen skiermakken en er binnen dichtregels ombracht in verschillende talen. Dat alles maakt de reiziger een vertrouwder gevoel aan. Met name jongens vielen een soort mensen hadden net veilig. Hoe moeten die dichtregels nou bijdragen om meer veiligheid op het station? Nou, die dichtregels die dragen niet direct aan meer veiligheid, maar het is wel zo dat door die kunst ook toe te voegen aan zeg maar een schonere kap en een betere verlichting van het stationsplein, is dat een beetje de slagroom op de taart voor Leeuwarden en vooral ook voor Friesland. Doordat er de Aronieren verschillende oorvallen plakvoeren op het station, viel zo'n 40% van de reizigers er onveilig, zei die blikken uit onderzoek van ProRail. Het is wel een verbetering. Verlichting, ja, dat is heel belangrijk hier. Maar je had er zelf wel eens les van dat het je net vertrouwd viel, de jongens? Nou, omdat ik s'avonds wel vaak mijn zoon of dochter moet ophalen. En dan is het wel wat donker. Ah, uw programma zit er ook bij. Dat mat wel een vertrouwd gevoel aan. Maar mensen vinden de teksten net echt goed leesbaar. Ik vroeg me al af wat dat was, want ik zei, dit kan je niet lezen. Ik kan het niet lezen. Nee, je kan het... het zit de schaduw en dus dat kan je niet lezen. Nee. Ja, er zit van alles, hè? Oh, daar. Ja. Ja, dat is aardig. Nou, ik een keer wat meer tijd heb, dan zal ik het even bestuderen. Nou ja, je moet er wel even wat voor doen inderdaad. En je moet omhoog gaan lopen en je moet even gaan kijken. Maar dat zal zeker gaan gebeuren. Ik heb ook al behoorlijk wat vragen gekregen over wat betekent het eigenlijk allemaal. Takem weekend zal ProRail onderzoekje dat reizigers het Ljouwerter station nou skinner en veiliger vinden. Is dat zo, dan wil ProRail op meer stations verbeteringen toepassen.